Hey besties, vandaag maken we Ghanese bofrot. Een heerlijke snack die je het hele jaar door op straat in Ghana kan kopen. Maar vandaag laat ik je zien hoe je die thuis zo makkelijk kan maken. Let's go! Oké, wat hebben we nodig? Bloem, suiker, instant gist, een snufje zout, nootmuskaat en warm water. Niet heet, want anders werkt de gist niet. Als eerste voegen we 1 kilo bloem in een kom met 200 gram suiker, 2 zakjes instant gist, een theelepel nootmuskaat en een theelepel zout. Daarna mixen we alles goed, zodat alle ingrediënten goed door elkaar zijn. Dan breek je in een aparte kom 2 eieren, klutsen en voeg de koffiemelk toe. Roer even en doe er dan een beetje water bij, zodat het iets dunner is. Besties, nu komt het belangrijkste gedeelte. Voeg het toe bij de droge ingrediënten en mix eerst met een houten lepel. Voeg dan beetje bij beetje warm water tot je een mooi beslag hebt. Dit is hoe de structuur eruit hoort te zien. Dan ga je verder, voeg je weer een beetje water toe, mix je weer met je houten lepel. En nu het geheim voor luchtige bofrot. We gaan onze handen gebruiken. Zorg wel dat je even je handen wast. En kneed het beslag dan goed en slaat zachtjes tegen de rand van de kom. Dit maakt het lekker luchtig en perfect. In het begin zal het even oefenen zijn, maar als je het onder de knie hebt, krijg je de perfecte bofrots eruit. Lukt het niet, dan kan je altijd het met de houten lepel tegen de wand aanslaan. Dat is ook een manier, als het met de handen niet lukt. Oké, dit is de gladde structuur die we willen hebben. Nu ga je het afdekken voor 1,5 uur, zodat het beslag kan gaan rijzen. Dat kan bijvoorbeeld in de oven, maar let op dat je de oven niet aanzet. Maak een doek een beetje vochtig en doe die over de folie heen. En niet te vergeten, druk op die abonneerknop als je meer lekkere recepten wil leren maken. Kijk, dit is wat we willen. Het deeg is nu verdubbeld in grootte. Fluffy en perfect om mee te werken. Tijd om te bakken. Verhit alvast de zonnebloemolie in een pan. Kneed het deeg nog heel even. Pak daarna een beetje deeg en oefen met het maken van bolletjes vanuit je hand in de kom. Lukt het niet, kan je ook een ijsschep gebruiken. Knijp een bolletje los en laat het in de olie vallen. Zodra de bofrot omhoog komen en beginnen te poffen, draai je ze voorzichtig met de satéprikker om. Zo bakken ze aan alle kanten gelijkmatig goudbruin. En kijk nou hoe mooi, crunchy van buiten en luchtig van binnen. Deze ga je echt heerlijk vinden. Oké, besties, dit was hem dan. Laat me weten hoe jouw bofrot is gelukt en wat je nog meer wilt leren maken. Comment onder mijn community post, like en abonneer. Er komt nog zoveel lekkers aan. Tot de volgende keer. Ciao!